doen we hier ook workshops voor stijgers harmonica en trekzak. Maar dat doen we nu sinds corona net meer. Nu is het alleen nog vrij spelen en een op een podium. En we hebben behoorlijk belangstelling daarvoor. Maar er zijn net volle van deze dagen meer. Dat is zo jammer. We zitten hier nu eens rustig in. En als er 1 maart in Bakkerveen nog wordt, nou, dan hebben we het al haast wel gewoon. Hoe zou dat komen? Dat is zo weinig van dit soort mooie dagen binnen. Jo, maar dat is naar de kapjes. Er zijn een protte grieze kapjes dit het spelen. Dit is een Steirische harmonica. Het is een Oostenrijks instrument. Een accordeon heeft een pianoklavier. Dus dezelfde toetsen als een piano. En de Steirische harmonica heeft knoppen. En het indrukken en uittrekken geeft verschillende tonen. En dat is bij een accordeon gelijk. Hoe zou het er komen dat jeugd deze instrumenten niet meer bespelen? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat het een beetje een ouderwets karakter heeft. En dat de jeugd daar niet zo in meegaat. Maar er is wel jonge aanwas, maar die zie je eigenlijk op dit soort evenementen bijna niet. Nou, we zijn een keer bij zo'n harmonica-dag als vandaag binnengelopen. Samen met mijn ouders en we hadden gedacht, wat een mooi instrument is het eigenlijk. Wat is het zo specifiek aan dit instrument? Dit is een instrument wat voornamelijk erg veel in de Oostenrijkse volksmuziek gebruikt wordt, in de Alpenlanden. Alles wat je wilt, kan je erop. Je emoties kan je erin kwijt. Maar je kan jezelf op je instrument uiten. Muziek maakt je mij nu andere, wat is er nog mooier?